Severino Eind, je scoort de 1-0. En wat denk je dan? Ja, ik denk van ja, lekker. Dus we gaan gewoon proberen gewoon dicht te houden. En dan ja, gokken op een overwinning. Maar ja, je ziet de tweede helft, meteen de eerste paar minuten zie je gewoon die storm. En die storm moet je overleven. En als je die overleeft, zie je meteen wat er gebeurt, zeg maar. Want als hun de kraan opendraaien, dan... Ja, dan is het echt moeilijk. Maar eerst dacht ik van, oh, dat is zeg maar, we kunnen het allemaal belopen. En we komen op 1-0. Ik dacht, nou lekker, dan moet er een stunt zijn. Maar ja, het is moeilijk. En dan heb je nog de kans om 2-2 te maken. Ja, dan heb ik nog de kans om 2-2 te maken. En ja, goed, de keeper die pakt die bal lekker. En je ziet dat het gewoon een goede keeper is. Dus ja. Je mag wel terugkijken op een fantastische wedstrijd, althans een mooi spektakel hier op Ponsonbroek. Ja, zeker. Dat hebben we ook afgedwongen. Dus ik vind het qua teamprestatie vind ik het wel ja, mooi. Dus gewoon doortrekken in de competitie. En dan kijken gewoon bij de top 3 eindigen. Dus ik ben benieuwd.